Nooit Sinterklaas uitzwaaid is, breekt de Christiet aan. Dat betekent grutte drukte voor Tineke Elzinga van Sumar. Zo'n 2002 kweekt zij, als een van de weinigen in Friesland, haar eigen Christbiem. Een uit de hoorroene hobby, zat ze zelf zeit. Het is best heel druk. Hè? En vooral dus op een kwekerij, daar maken de mensen het veel in. Dus dat spreekt een hele soort mensen aan. Om dan uit het kerstbomenbos een mooie beem te zieken. Mensen die uiteindelijk altijd hier komen, die het wend zijn om hier op uw thuisadres te komen, die bloeien er komen. Een paar kilometer verderop, in de bouwshop van Gariep, staat het Christdecoratiewinkeltje van Rennie Wagenaar. Tegearre met haar man liet ze haar creativiteit los op zelfsmakke decoraties stikken. De meeste artikelen doen we inderdaad together. Ja, zo net het macramé wordt dus net. Dat is meer mijn ding. Maar alles van hout, daar doen we altijd together wel wat aan. Eigenlijk elk op zijn eigen vlak. Mijn man doet het zagengedeelte. En ik leuk het altijd op, zeg ik dan. Beide vrouwen steken een soort tijd en energie in haar creaties. Tineke had intussen een tweede, gruttere kwekerij erbij in Gariep. Ik verneem ook wel van soms vinden de mensen het op de kwekerij te grut. Want dan zien ze het biem, het bos net meer. En dan zeggen ze, wij gaan maar mooi naar de Samara Heide. En daar staat een mooie keuze om biemen en dat is wel goed zo. Tineke had het er maar druk mee. Ze hoeft net meer naar de sportskwaliteit, zo zei ze. Rennie had het wat rustiger, nooit de Christmerken net teruggingen. Maar dat betekent net dat ze niet om handen had. Haar decoratie verkeert het goed. Nou, onder de klanten ik wil de tafereel en de gottekjessen ben heel favoriet. En de sneeuwpoppen vinden ze ook altijd heel erg mooi. Probeer ze dus ook altijd te maken dat er nooit in gelijk is. Dat je altijd echt iets unieks, echt iets speciaals. De ene die wil van een netprikkende beam, dus die kiest van een Noordman of de Frasserie. De andere zei, ik wil gewoon de ouderwetse Christbeam, de fijnspar. En die roekt ik eigenlijk het lekkerst, vind ik zelf persoonlijk. En dat is smaken verschillen, dus ze kennen bij ons te kust en te keur.